kampioenschap Vrije Standaard 2018. Jullie zijn er klaar voor? Ja, we zijn zover, het spul is klaar en afgezinkt en olie gepeld. Ja. Dus hopen vandaag op een bekertje mee te krijgen naar Groningen. Wie ben ik klaar voor? Ja, de laatste lucht nog even in de band, naar een bandenwissel en dan zijn we ervoor. Mutters hadden ze, ja, ben er ook klaar voor. In wat voor klasse Risto? F2 junioren. Met al een beetje strijd, hè nou? Ja. Is het van de winnen? Nee, nog net. Nee. Hij is al wat sneller. Nick Doeven uit Groningen is nog maar een paar maandjes 12 jaar oud. Tijdens de Pinkstercross in Kolp rijdt hij zijn derde race in de juniorklasse. Is dat niet gevaarlijk? Nou ja, er zit dan allemaal veiligheid en alles, hè. Dus dan valt het best mee. Alles uit elkaar gereden. Nummer 4 Sander Iwema, nummer 5. Hoe ging het? Ja, kan beter. Alleen ze hadden net gesproeid, dus dan was het een beetje lastig. Zie je daar nog wel wat? Jawel. Je hebt hier zo'n trek en dan gaat alles er weer vanaf. De auto ziet er ook niet uit, mag wel eens naar de wasstraat. Ja. Moet je hem nou zelf schoonmaken? Ja, nou ja. Zelf schoonmaken. Gewoon even de dikste blubber eraf. Niet elke auto komt ongeschonden uit de strijd. Maar die moet voor de volgende match natuurlijk wel weer piekfijn in orde zijn. Dat herstel, dat doe je dan ook ter plekke. Ik heb net een race gehad, maar mijn veer is lek gegaan daardoor. Dus ik moet even een nieuwe vervangen. En je moet nog 3 maandjes. Komt het nog goed voordat je weer moet starten? Ik heb een stuk of 7 monteurs die lopen, dus voor 2 auto's, dus zo klaar. Maar je moet ook onderdelen hebben. Ja, we hebben een aantal onderdelen mee, voor de zekerheid. En dit had je toevallig ook bij je. Ja, die had ik toevallig ook bij me.